Nothing to Rocking te pela grande e chiqui como acto de caridade para dar back na comunidade. Na luna de februari, Nothing to Rocking a visitar Corsou, caminha na pela aluno de 3 escolas de fundeixe gratuitamente. Tira vista. Baby, don't mind on your seat, come give me that. Jump up on my body like animal. Dance make you feel like carnival. I go lock you down like criminal. One touch feeling like 1 million. People just say what you like a cinema. Wine pan the thing like carnival. Make sure you do nobody else like you. Nou, dat is echt heel goed gegaan. Was ook echt super leuk. We zijn 3 weken gebleven. We hebben zowel familiebezoek gedaan als ook op scholen geknipt. We wilden ook nog kijken of we nog bij meerdere instellingen konden knippen, maar dat is helaas voor deze trip niet gelukt. En vorig jaar waren we bij Sint Antonius College. En dit jaar, ik pak even mijn telefoon erbij, bij Maria Auxiliadora School, Broeder Rigoberto School en Monseigneur Nieuwend College. Met hoeveel kappers zijn jullie geweest? Met z'n tweeën. Ja, Sint Antonius School, vorig jaar was hij alleen. Dit jaar waren we alleen met z'n tweeën, zeg maar, om te knippen. Dus kappers, volgende keer als ze er zijn, meld je aan. Dus we zijn sowieso op zoek naar meerdere kappers, barbers. Dus ja, iedereen is van harte welkom. Als je hart puur is, dan let's go. Ja, allemaal vrijwilliger natuurlijk, hè? Sowieso, ja. Wat was je eigen ervaring? Ja, heel goed. Ik vond het ook heel leuk om een school, zeg maar, daar ook mee te maken. Heel anders dan hier. Heel anders dan wat ik gewend ben. En ja. Wat was zo anders? Nou, überhaupt dat het, zeg maar, allemaal lekker buiten ook is, zeg maar. Heel veel buiten. Qua opvoeding aan de kids ook heel anders. Dus ja, ik zou mijn kind daar wel naar school toe durven te laten. Ja, ja, jawel. Ja. Wat was de reactie van de kinderen? Ja, heel dankbaar. Heel dankbaar. En dat ze bleven ook vrij. Is het echt gratis? Doen jullie dit echt gratis? Ja, dat doen we echt gratis. Ja, nee, ze vonden het echt leuk. Barbero Rutli Beemte sunco a começar com a iniciativa aqui for de ano 2017 com a intenção para dar back na comunidade. E segundo Rutli, het bisa toerheen de mereceriti um cabei neti pela asta e sunco no ting ni pariba ni pabao. Het is seguida bisa com su deseo sempre taba hiba e trabalho aqui Corsou pasota aqui suraísta. 2016, né? Een commissaris. Commissaris komt de opleiding naar ROC Mobiliar daarna. Ja, 3-jarige opleiding. En ja, die heb ik succesvol afgerond. Ja. En toch ideeën bij commissaris voor trabalho voluntário? 2017. Combine. Combine. Ja. Het is waar ik vandaan kom, zeg maar. Had ook niet veel. En zo ben ik begonnen met de vrijwillig knippen, zeg maar, op straat. Een beetje teruggeven aan de mensen. Ja. Gewoon beland um dia tu bisa você aqui com vai pela en dan menos recursos que tem dikke difícil vai direto naar stijl dingen. Zeker, precies zo. Precies zo, want ja, ik liep altijd met mijn koffer. Ja. Kapperskoffer. Ja. Weet je, en ja, ik ging heen en weer op straat en ja, ik zag die mensen hebben het nodig. En ik dacht van een keertje van, oké, laten we het proberen hoe dat gaat. Ja. En ja, ik zag de effect wat het op de persoon heeft in die moeilijkheden. Toen dacht ik van, dit moet ik doorzetten. En zo zijn we hier beland op een gegeven moment. Weet je, met eigen stichting, dat het erachter. En ja. En quanto hij meteen bezig com dus ja, eigenlijk als je dus boa bing ela bing cresce vir stichting of fundação. En de quanto hij meteen bezig gaat com vrijwilligerswerk eigenlijk. Vrijwilligerswerk, ik probeer het elke jaar vast te houden. Dus sinds 2017, als je terug gaat tellen, snel rekenen. Ik reken. Shit, mais ou menos. Shit, ja, ongeveer. Ja, ongeveer. Oké. Então, naquele momento, como é que je bij Corsou? Dat is een hele mooie vraag. Ja, ik heb familie wonen op Curaçao. Weet je, overgrootoma, die is laatst 95 geworden.
Mooi. Windy Single relatie. En ja, dus daar liggen mijn roots. Weet je, Curaçao. En ik heb altijd gezegd van, ik wil naar Curaçao gaan, maar ik wil niet alleen gaan om te chillen, kan je zeggen. Ik wil ook iets terug doen voor de mensen daar. En zodoende heb ik mijn passie ontwikkeld. Ik ben aardig goed in geworden, vind ik zelf. Dus het is niet zo dat ik kapsel doe met kap. Weet je? Dus maar ja, ik heb mijn passie zodanig ontwikkeld dat ik naar Curaçao kon gaan, zeg maar, en het mee kan geven aan de community, zeg maar. Weet je? Dat is een beetje de reden waarom ik naar Curaçao ben gegaan, nu pas, na 25 jaar. Nothing to Rock is een stichting que awardo lançada 2017 para ayuda e gente nang kuta dakloos of kuta ribakaya ku no po bay kapper anto ese lança e project kuta bata project pro me Nothing to Rocking ku agora vira stichting. Proyecto nanta awardo financiado de donaties kuta hopi belangrijk para nós. So agora que está vai via de outra organização que Rock and Rose, pero Nothing to Rock é seu eigen fundo. Dus nós está pedindo para ajudar nós com donações para nós seguir com nós stichting. E isso não quer fazer uma donação comprar-se essa. Pode uma donação via de rockandrollstudio.nl, rockandroll-studio.nl, então botar ding in menu, bota bij na Nothing to Rocking, então bota mira donaties, bota click ribache, então bota duna donation. Então makai com chiquito que tá, pero tour suma tá welcome.